Dit zijn derbies, hè. Wij hadden gisteren een beetje pech met de nederlaag. En we hebben ons vanochtend goed voorbereid en wij wilden per se een derde plek behalen hier op het LHD. En ik denk dat we vandaag een solide pot. Ik denk dat dit niet onze beste wedstrijd was, maar we hebben wel keihard gestreden. En, ja, ik denk wel een verdiende overwinning. En jullie eerste overwinning op de Lions dit seizoen? Ja, de laatste overwinning was hier bij de finale wedstrijd. Dus we waren ook heel erg gebrand op de overwinning. En we sluiten het toernooi af met een overwinning. Dat geeft sowieso al een goed gevoel. En ja, als team ook keihard geknokt. En het is lekker dat je eindelijk weer een keer van Lions hebt gewonnen. Wat maakte het verschil tussen jullie en de Lions vandaag? Ik denk dat wij met ons koppie bleven handballen. Je ziet, normaal hebben we best wel moeite met Lions offensieve dekking. Maar we bleven geduldig spelen en onze kansjes kwamen. En we hebben 31 keer gescoord en dat is tegen Lions gewoon prima. En op het einde heel professioneel uitgehandbald. Ja, dat denk ik wel. En op het laatst wordt het nog een beetje spannend. En je ziet in derbies is altijd wat strijd aan beide kanten. Het is niet voor niks een derby, hè. Lions, Bevo. Ja, het is mooi dat deze twee ploegen er zijn en veel strijd en veel inzet. Dus ja, ik ben blij.